kan nog niet zin aan het gaan. TV11 gaat met de kiekers op reis. Ook in 2015. Voor het tweede jaar op rij ging de hele bubs met de bus naar Malga de Mar. Ik ben er helemaal klaar voor. Alweer helemaal klaar voor. En we gaan weer alles volledig op website zetten. Dus op Facebook, op Twitter, nummer op /TV11reis. Ja, ik hoop alleen dat ik een paar dingen nummer opnieuw ga metmaken. Want je hebt het wel gezien, maar alles kan je blijven volgen. De hele week TV11reis. Er is vakantie, op naar de zonneschijn. Natuurlijk vertrok ook dit jaar de bus niet zonder fly. Doordat we de koffers niet erin krijgen, moeten we de flyer maar metnemen. Zat dus eens even in de deuskast liggen. Ja, we kunnen niet helpen als een koffie. Nee, dat is moeilijk, hè? Zo'n weg in Spanje. Goed. Makkelijk van. Houdoe. De eerste pitstop in Hoensbroek werd gebruikt om de fly eens lekker te gaan opsmekkelen. Zo, het is 10 op 7, we zitten in de buurt van Perpignan, we zijn zo aan de Spaanse grens en dan gaat het gebeuren. En ze liggen nu niet vlot door thuis, dan is het zo met de gebeurd, Peters. Ja, volgens het vertellen heb ik in de boom of 9 omgezegd. Ja. Sorry, is dat zo? Ja, echt wel. Al tijdens de reis kosten de toesblievers op televisie genieten van de avonturen in Spanje. Al moesten sommige passagiers er wel nog even aan wennen, zo'n grote camera die overal bij is. Kom, maak die pleten. Als ze lekker kunnen slapen, dan gaat de reis natuurlijk 2 keer zo vlot. Heerlijk. Goedemorgen. Dat zijn de bluesbrothers. Dat zijn de 2 uur. Oh, ik heb het hier. We hebben ze, is het er? Oh. Allee, wakka wakka, wakka wakka. Bij de Spaanse grens kwam er, tegelijk met de grote bus, nog een busje van TV11 aan. Ja, we zijn er. We gaan een feestje bouwen. Want wij zijn gisteravond rond 9:30 vertrokken. En dus het is nu weer bijna 9:30, dus we hebben in principe maar 10 uur gereden. En af en toe ook nog eens halte gehouden voor te tanken. Hè. Dus dat gaat wel. Ja, ik heb eigenlijk geen klachten gehad. Ik heb me lekker neergelegd. Ik heb heel goed geslapen. Ik heb zo'n maskerknop, dat we al gezien hebben. Dus ik heb eigenlijk een heel goede busreis gehad. Ik klaag echt niet. Anderen dan tegen, die hebben het een beetje zwaarder gehad, maar dat ben ik slim geweest. Ik heb niet doorgedronken. Ik heb een beetje meer gedronken, ja. Dus ik heb ook goed geslapen. Eigenlijk die busreis stelt er niks voor. Dat is, ik denk als het met de vlieger weg is, dat je veel langer onderweg bent. Dus, We zijn in Malgrat de Mar in een hotel waar we een week lang feestjes gaan bouwen, tv-opnames gaan maken. En mijn grap en een ding van oma. Zeg maar hallo. Hallo. Oma die is een week voor ons geweest en 4 komen aan. Ja, oma is er nog, maar vanavond ga je oma helaas weer. Maar, ja. Dus je hebt 1 dag samen? Ja. Nou, we gaan nu lekker eten en koffie drinken. Ja. Nadat de koffers waren opgeborgen, ging het naar de Delftse Duit. Hier sting het ontbijt voor de reizigers ook klaar. Het is hartstikke gezellig, hartstikke druk en we gaan nu lekker, gaan eten. ja, lekker broodje, lekker rijken. Kies, jongens, zijn je al voorzien. Ik heb roerij gemaakt. Voor Ton. Op aanvraag. Ik weet niet of het goed is. Ja, maar nee, ik heb dat als kop niet gebracht. Ja, maar ik ben zijn dochter, hè? Ja. Golden Girls! Golden Girls!
Maar even een powernapje doen, dat kan ik toch al. Ik wil volle gas tegenaan. Op zondag sting er alweer een bus klaar. Dit keer om ons naar de markt toe te brengen. We gaan naar de markt hier vandaag. Het is goed weer. Dus ik hoop dat de mensen er allemaal stemming in hebben. Helemaal goed. Eigen geluidsman. Edo biscoop testen, weet je? One moment. Hallo, jij tegen mij doet, dat jij dat tussen doet, wat ben ik gek? Mamma mia! Hey, I love you! Het is vakantie, kom pak je koffer in. Het is vakantie, op naar de zonneschijn. Het is vakantie. Wie heb je dames en heren? Ja, gezellig. Gezellig. Super hè? Lekker weer. Iets mis met. Geen velgen dingen. Ja joh, lekker weer nu hè, eindelijk. Ja, gelukkig. Gisteren waren het fris. Vandaag kunnen we ons in de blote been. Ja, ik heb me vanmorgen al die gaan gedaan. Ik denk, ja, we hebben een koud weer gisteren, maar ja, helaas pindakaas en doen, zo strak is wel. We hebben het totaal zeggen. Zeker. Ja, wat is het? Ik moet even snuffelen voor die kleintjes van mij. Dat is goed. Ik moet ook kijken naar de brood, hè. Dat is prijsbewust, jongen. En dat is van met TV 11 euro. En dan voor 3 euro, hè? Dat is goedkoop, hè? Ja, prijsbewust, de prijzen lappen. Ik denk dat ik dit kan kopen hier. Oh nee, er zitten veel fouten in. Zie je dat? Die fouten gebeuren, ik denk aan zie je niet, hè? Ze korting vragen. Nee, dat gaat niet handelen. Als meer gaat voor Turkije, of niet? Ja, Turkije werd meer gehandeld en in Spanje werd ze meer gegrepen. Dat is duur. 10 euro. 10 euro. Dat geeft wat. Dat vind ik wel. Maar dat is wel het eerste kruimpje daar. Toen hebben ze die van 5. Ja, maar weet je wie dit is? Als ik het leuk vind. En ik vind het erachter voor 5 heb ik geen problemen mee. Nee? Nee. Ik wel. Nee. Ja, doe wel. Ja. Nee, maar ja. Ik vind waar ik heb ze tegen en dan moest er ook achter staan, wat? Ja, dat klopt. In Tordera zijn we hier. We staan hier op een markt en ja, we gaan hier misschien wat inkopen doen, maar de prijzen zijn heel aanlokkelijk hier. Want als je ziet, 2 euro, 5 euro, 12 euro, dan kunnen we in Nederland maar amper een biertje verdrinken. Ja, het is toch zo? En we zijn nu een lekker oranje t-shirtje gaan we zeggen. Ik zag dat liggen en ik denk, ja, dat moeten we meenemen, want we moeten toch laten blijken uit welk land dat we vandaan komen. Ik heb hem gevonden. Ja. Hoe zeg ik ze her? Ja, overal waar ik kom moet ik zo'n dingetje metnemen. Voor op de koelkast. En dan heb ik daar weer een herinnering aan, als ik daar naar kijk. Goedemorgen Olaf. Ja, natuurlijk. Hier op deze markt ga je altijd slagen. Dat is fantastisch, hè? De grootste markt die ik ooit gezien heb in mijn ganse leven, denk ik. Ongeveer. Maar wel leuk. En ik heb natuurlijk even op het terras gezeten. Natuurlijk. En geen biertje, hè? Gewoon water. Dat is alleen hiervan. Nee, Nelke die is ontsnapt. Die kan niet gelopen. Ja, ik zie elkaar zo ook weten. Ja, maar dat is typisch vrouwen, hè? Die vinden hier van alles. Die lopen hier rond. Die zijn het stil te krijgen. Ja, maar typisch man is dat ze er dan achteraan loopt. Nee, dat is helemaal niet waar. Ik loop toevallig de andere kant, die wil ontsnappen. Maar ik zie dat ze weer aankomt tussen. Dat kunnen we helemaal goed. De sneeuwpop wat op die pet staat, die heeft dezelfde naam als die naam. Het is ook Olaf Simons. Simons weet ik niet, maar wel Olaf. Zal ik dit dienst passen? Nee, bij jong. Die pas ook met de kop het oorwarm op. Goeie prijs, hè? Goeie prijs. Ik heb een mooie goede prijs voor de jou. 5 euro. We hebben aardig gelopen, we hebben 3 uur de tijd gehad, dus we hebben ze net kunnen doen in die 3 uur. Dus dat is toch een grote meerde. Niks gekocht? Jawel. Ik heb voor de dochter gekocht, ik heb voor de vriendin gekocht. Ik heb een zonnebril, kijk, en dat is voornaam. Ik kocht mij te en Roy Selder kocht juist dezelfde. Dus, Nee, Jimmy heeft dezelfde zonnebril als mij. Hey, hou Olaf.
Hey, Jimmy heeft op stoel betaald. Nee, gewoon heel boven. Echt 2. Ja, maar dan heb ik puur alleen gekocht voor de naam wat erop staat. Rooibom. Rooibom. Ja, ik zag, ik kom toch een eigen zonnebril kopen. Voor mijn eigen merk, dus vanavond vertruk ze van mijn grat over allemaal dit merk zonnebrillen. En hem? Heb ze ook gekocht? Hebben we nog gekocht, ja, dat klopt. Maar ik hou eigenlijk een oranje koos. Anders met de zonnebril was die oranje. Zo lang nog zo, ik vul het zonnetje op de bol. Ik zie in de hemelsblauwe loop. Ik heb het toch verdiend, ik heb toch zoveel voor gedaan. En nu wil ik nooit meer naar huis toe gaan. Hier bij mij in Spanje heb ik die paar lekkere kraskaarten gekocht en die ga ik nu eens lekker openkratsen voor een prijsje te winnen. Heb ik gewonnen. Wat heb je gewonnen? 3 euro heb ik gewonnen. Maar ik had er wel 4 betaald. En wat heeft de pils gekost? 3 euro. Dus ik heb nu net niks verdiend. Maar het was wel gezellig. Is dit bij Spanje dat gokken? Dit gokken dat is echt wat ze overal in Spanje doen. Is dat de winst? Hier met mijn krassen is dit de winst wat ik gewonnen had. Dus ik had het toch goed gedaan. 35 euro. Dat is de rekening wat we hebben verdronken. Och, nou ben je nog zo buis. Ja, de absoluut. Oh, kijk wat zit hier, Frits. 100 euro. Bingo! 100 euro. Ongelooflijk. Toeval of niet, ook dit jaar waren we met Koningsdag weer in Spanje. Heel Spanje kleurt oranje. Elke auto kleurt oranje. Elk gebouw kleurt oranje. En ik zelf ben ook helemaal oranje. Want we vieren vandaag Koningsdag. En we zeggen meteen, hup, Holland, hup. En voor nog een oranje marsman in het Belsknoop. En meteen! Dat is veel je lauwe. Alles kleurt oranje. Zelfs de auto's. Dat is toch een oranje flui aan? We hebben alles oranje, zelfs de schoenen zijn oranje. Alles, de sokken, alles oranje. En hoe de onderbox? Ja, ik ben zo. Hey, de bus. Heel de wereld kleurt oranje. Daar zijn we meer dan 100% zeker van. Oranje Nacht hebben we hier in het hotel Rijmar Playa gevierd. Met artiesten van TV11. We hebben een leuk feestje gebouwd. En daarna zijn we uiteraard op stap gegaan door de straten van Belgrad. En uiteraard de nodige shotjes gedronken in de diverse kroegen. Want het was vanochtend 6 uur als we zich opnieuw aanmelden hier aan Rijmar Playa. Weet je wat het is? We hebben vakantie en daar draait het natuurlijk om. En we maken er een schone vakantie van. Ja, dat doen we. Tuurlijk, we vieren een feestje samen met TV11. En denk erom, u ziet uzelf op TV11. Hé, meisje, mijn mama is toegekomen. Hé, mama. Ja, beste. Ja. Niet bij het station? Nee, Wat ben je maar voor klerenlaaien? je hebt moeten lopen, maar je hebt een voordeel. Je hebt er drank bij. Daarom. Ja, natuurlijk. Daarom. Ja, beste kijkers, u weet het misschien niet, maar ik ben een vondeling. En dan heb je natuurlijk een mama nodig achteraf. En mijn mama, Ma Flodder, die heeft dus voor mij gezorgd. Ja. Die heeft gezorgd dat ik hier nu sta. Ja, dat is gewoon de pure waarheid. Dus beste kijkers van TV11, nu zie je ze in levende lijven. Mijn mama... Je hebt nou genoeg gezeverd, hè? Ik wil nou naar de kroeg een feestje bouwen. Daar kom ik voor hier, niet voor het gesprek. Ja, dus ja, ik zal maar naar mama luisteren. Ik heb geen keuze. Ja. Kijk eens. Hollands Bruin Café in het zonnetje. Dat is toch leuk? Wat vieren we vandaag? Koningsdag, hè? Dag, mevrouw Vladder. Dag, Bianca. Heb je drank genoeg? Ik wel, voor jou wel. Ja. Zelf gebrouwen. Zeg meisje, en wat vieren we vandaag? Koningsdag. Oh, ben je zeker? Oh, ja, daar mogen we niet bij. Nee. En wat vind je nu zo fijn aan Nederland?
Niet. We gaan even in de kroeg kijken dat ook het bier vanavond oranje gekleurd is, want alles moet oranje zijn. Goeiedag, schatjes. Jullie zijn 4 op Nederland, vroeg ik. Echt niet. En waarom niet? Je zet toch ook een oranje hoedje op? Die komen aan onze kinderen, dat mag niet. Die mogen nog geen dingen meer verkopen op de schommelmarkt, of weet dat, op de rollermarkt. Mag het niet meer? Nee, nou niet meer. TV11 is de zender van Nederland.